Welkom bij een nieuwe aflevering van Praat van de Straat. Vandaag vanuit de gemeente Leudal. Steeds meer kinderen nemen hun ouders in huis. Wij gaan ze aan de mensen vragen. Wat vind jij ervan? En zou jij dat zelf ook doen? Ga je met mij met? Steeds meer kinderen nemen hun ouders in huis als ze ouder waren en eventueel hulp behoeven of zo. Wat vind jij ervan? Nou, ik vind het heel erg jammer dat de bejaardenhuizen, de voormalige bejaardenhuizen, dat die wegzien, want steeds meer mensen vereenzamen. En als ze dan inderdaad elders hebben, zoals wij die ook hebben, dan huurt ze ook dat ze de contacten missen. En we kunnen wel zeggen, we moeten steeds langer toesblieven, maar dat is niet iedereen gegeven. En als ze veel geld hebben, kan ze zich een leuke vrouw aanschaffen die een hoop tijd aan de kwiet kan. Maar in de meeste gevallen is het zo dat de gezinnen ook kleiner werden en de elders hebben toe steeds meer hulp nodig. Waarom zijn die bejaardenhuizen opgeruimd? Daar hadden ze de gezelligheid, daar waren de fijne dingen, dat ze samen ergens kosten, dat ze leuke dingen deden organiseren. Tegenwoordig, wij moeten allemaal tot 67 werken, de gezinnen zijn kleiner. Ik vind het een slechte zaak. Als de nood aan de man was, zeker. Maar het is niet zo iets gekomen gelukkig dat het nodig was. Dus ieder had zijn eigen gangetje kunnen gaan en dat is wel fijn. Een goed idee. Ja, het ligt aan die ouders die dat willen doen, hè. Dat mogen ze mee gaan doen. Ik vind dat eigenlijk wel een goed idee. Ja, ik werk zelf in de zorg, ik ben ook verpleegkundige, dus ik merk er heel veel problemen mee. Als ik in het ziekenhuis mensen zie die toch niet een hoes kennen of voor geen thuiszorg voor is. En dan is dat toch wel een goede oplossing bijvoorbeeld dat de kinderen dat overnemen dan. Ja. Ik vind dat eigenlijk wel een goed iets. Het blijven toch 10 ooiers, dus het is altijd wel fijn als je die ooiers kunt ondersteunen. Die hebben ook altijd voor zichzelf gezorgd. Dus, Van de ene kant is het natuurlijk heel schoon. Als je de mogelijkheden hebt. Een hangerkantje vind ik toch wel heel heftig. Heel belastend. Natuurlijk afhankelijk wat er nog allemaal staat te gebeuren of wat dan ook. Wat dat geeft, hebben wij het geluk gehad dat ons ooiers heel oud mogen worden. Maar ook een hele goede verzorging hebben mogen hebben in de aanleiding en door later nog ook een bejaardenhuis. En dat we allemaal dicht bijboeren, waardoor we veel kosten doen voor hen. Zou je het zelf overwegen om later eventueel bij de kinderen te gaan wonen of zelf hun eigen ouders in huis te pakken? Nee, want ik vind de kinderen moeten hun eigen weg kunnen gaan. Ik heb nu de zorg ook voor mijn schoonmoeder, die komt regelmatig. Maar mijn mensen en ik hebben zoiets dat doen de kinderen niet aan, die hebben hun eigen leven. En zo moet het zien. Daar moesten ze toch heel goed over lacht weer voor de tijd kwamen. Ze kunnen altijd binnenkomen, maar vervast. Daar moeten we dan toch nog eens over denken. Dat durf ik dan niet te zeggen, want dan moeten de kinderen alles zelf weten. Nee, nooit. Nee. Andersom heb ik ook nooit. Ligt er natuurlijk aan, maar ik zou je wel die kans bekijken of dat een optie is. Ja, zeker. Ja. Ja, ik zou iets aan verzorgen. Voor mij wel een beetje als een plicht van zijn toch geen ooiers. Nee. Ik denk niet dat ik bij mijn kinderen zou willen wonen. Nee, ik denk dat ik hoor dat... Het geeft toch een extra zorg, extra belasting. Zeker in deze tijd waar de meeste mensen nog... of de kinderen ook met z'n tweeën blijven werken. Nee, ik geloof niet dat ik dat zou willen. Ik denk niet dat we het een beetje terug kunnen vroeger worden. Eigenlijk normaal dat de ooiers... Of dat een kind ging inwonen bij de ouders en die verzorgde tot het eind. Ja, maar toen hadden we grote gezinnen en dan was het meestal bij één kind. En als ze met die broers en zussen gesproken, die waren er ook allemaal niet blij mee. Dat het allemaal zo moest. Ik houd van mijn ouders, keiveel. Maar ik heb zoiets, we hebben allemaal ons eigen leven en zo moet het ook blijven. En ik gooi er geen op bezoek en ik wil er alles voor doen, maar niet constant. Dan bozen in de oven en... Is dat goed? Dan kan dat. Dan moet je dat ook wel. Maar niet. En dan zou je het over. Ik denk dat de mensen altijd zelf de beslissing moeten nemen wat ze zelf willen. Iedereen moet er voor zich eigen uit kunnen maken. Wat was het leven nu? Ja. Maar het zal er wel van komen, zeggen ze. Ja, ze zeggen ze van. Ze zeggen ook dat zon je geen stromen.
We zullen nog even wachten, hè. Het is al verschoven naar zondagavond, dus... Nee, dat, ik geloof er niet in. Ja, ja. Maar ja, met de problemen van tegenwoordig, wat ik zei, met thuiszorg, met ja, dat het gewoon overal bijna niet, dat het overal heel druk is, de zorg niet gerealiseerd kan worden, denk ik dat dat toch wel een goede oplossing is om hem toch niet vrij te maken, ook voor die ooiers. Ja, ja. Denk ik dat we er naar terug gaan. Ja. Want als de zus tegenwoordig in de verzorgingshuizen, dat werd toch steeds meer allemaal ja, voor de... Gaat riekere mensen die willen het geld hebben. Dus ja, ik denk dat we dan nog terug gaan. Ik weet niet of het terug naar dat tijd gaan. Want vroeger was het ook zo dat altijd einde en hoes voor. Of op de boerderie waar iedereen naartoe is, zal ik zo zeggen. Dat het nog met helpen. Als zo'n boerderie waar je natuurlijk. Dan even, ja, ik zie dat wat nu gebeuren toch. Dat meesten werken nog met z'n tweeën. Wie wil ze dan nog door de zorg voor de ooiers erbij kunnen hebben? Direct een hoeslog, zo zeggen. Nee, ik geloof niet dat ik dat zou willen. Dit was weer een aflevering van Praat van de Straat. Vandaag vanuit de gemeente Leudal. Verworen vandaag in Heetse. De meeste mensen die willen dat wel, de ouders in hoes nemen, maar die hebben ook dat de mogelijkheid niet. Ze moeten allebei tot 67 werken en ja, passen dat nog op de kleinkinder. Dus nee, liever niet. Bedankt voor het kijken en ik zie de Gerwe de volgende week terug.